Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rijtje gezet. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao en de omringende Caribische eilanden van het Koninkrijk, om het precies te zeggen. En we beginnen met een opmerkelijk bericht over brand in auto's. Afgelopen nacht zijn er bij 2 auto's, stilstaande auto's, is er bij 2 stilstaande auto's brand uitgestoken. Nou, ik moet even opnieuw beginnen. Afgelopen nacht is er bij 2 stilstaande auto's brand uitgebroken. Dat gebeurde in Terra Cora bij Silberi en op de Brede Straat. In de Brede Straat was er een auto langs de kant van de weg. Die werd gestart en op dat moment kwamen er vlammen uit de motorkap, zoals te zien is op de foto. In Terra Cora werd er midden in de nacht gewerkt aan een auto die niet startte. En als gevolg van de werkzaamheden kwamen er ook vlammen uit en brandde de auto voor een groot deel af. Treurig en vooral vervelend voor de mensen om wie het gaat. Kasja klaagt over hoge prijzen. Kasja, de organisatie die opkomt voor de belangen van kleine accommodaties voor toeristen en ook kleine toeristische bedrijven zoals autoverhuurbedrijven, duikscholen. Die hebben gisteren de cijfers gepresenteerd van afgelopen mei. En de cijfers zijn aanzienlijk slechter dan die van april. Dus minder mensen hebben geboekt of hebben gebruik gemaakt van de accommodaties. En dat heeft volgens Kasja ermee te maken dat de vliegprijzen echt hoog zijn. Vooral voor de vluchten waarbij mensen niet een reis en een verblijf in één hebben geboekt. Dat gaat vooral om de grote accommodaties. Moeten mensen veel betalen voor een enkele reis. En dat heeft tot gevolg dat er minder mensen gebruik maken van de kleine accommodaties. Aldus Kasja, die niet voor de eerste keer hiervoor aandacht vraagt bij de regering. Reisbudget parlement is 6 ton. Er is altijd al veel te doen over het reisgedrag van de parlementariërs op Curaçao. Er is nu een begroting vastgesteld voor 2024 en uit die begroting blijkt dat er 6 ton is gereserveerd voor het reizen van de volksvertegenwoordigers. De hele begroting houdt 21,5 miljoen gulden in. 8 miljoen is voor salarissen en dus die 6 ton voor reizen en dat is meer dan de voorgaande jaren. Ongeluk na uitwijken Leguaan. Het zag er opmerkelijk uit, maar er is een auto tegen een palmboom op de Helmin-Wiels Boulevard gereden. De palmboom is voor een deel gebroken, de bovenkant is naar voren geklapt. De auto is heel erg in de kreukels geraakt. De chauffeur moest naar het ziekenhuis worden gebracht. En hoe is dat ongeluk nou gekomen? Omdat de vrouw wilde uitwijken voor een leguaan die overstak. Een goede raad is vaak duur in zulke gevallen, maar ja, het is ook wel een enorme schade die nu aan de auto is opgeleverd. En het zorgde voor een grote file op de Helmin-Wiels Boulevard. Maar een opmerkelijk verhaal is het wel. Weer uitstel in zaak Seos. Het lijkt er maar niet van te komen dat de rechter een uitspraak kan doen in de zaak die speelt tussen het St. Elizabeth Foundation, SEF, en de regering. Zoals bekend is het Seos in 2019 gestopt met haar werkzaamheden. Toen kwam er het CMC. Sinds die tijd is er een strijd tussen de overheid en SEF over achterstallige betalingen. Inmiddels is het zover dat de SEF geen betalingen meer kan doen aan de andere zaken die ze moeten betalen. Maar de uitspraak van de rechter, die eerst gepland stond op 15 mei en toen werd uitgesteld naar 12 juni, is nu weer uitgesteld naar 21 augustus. Auto achtergelaten op straat. 3 overvallers hebben met een masker op een overval gepleegd. Gisteren op klaarlichte dag in de Kaya Cacique Maunare in Salinha Harbour View. Daarna zijn ze er met een auto vandoor gegaan en die auto hebben ze achtergelaten in de Kaya Jogodol in Coraspect. Bij de overval was 1 vrouw in huis, die is met grote schrik achtergebleven. De overvallers zijn er vandoor gegaan. De auto is wel teruggevonden, maar de overvallers nog niet. Politie Aruba redt smokkelaars. Een opmerkelijke zaak gisteren op Aruba bij de kust van Vader Piet. Een man kwam doorweekt, Spaans sprekend, hulp vragen langs de kust. De politie werd snel ingeschakeld en de man bleek deel te zijn van een team van smokkelaars.
5 mannen die met een bootje drugs aan de kust van Aruba wilden brengen. Dat ging mis. De boot sloeg om. 1 man kon de kust bereiken. Hij riep om hulp. 2 moesten uit het water worden gehaald. En ook 2 zijn overleden. En hun lichamen moesten ook uit het water worden gehaald. Inclusief een grote hoeveelheid drugs. De politie op Aruba onderzoekt de zaak verder. En daarmee zijn we aan het eind gekomen van deze nieuwsrubriek. Even reclame en dan zijn we na de reclame terug met meer nieuws. Pizza Hut ha cumple 40 años y así nos celebré en grande con nos celebration meal. 2 small pizza, 1 topping, 6 cinnamon sticks, 6 breadsticks, pa 40 florin. Cheese llena bodatos nang patras di ebon y tire de buzón. Asina, botin chance di gana, di edepes nang di correnden for 2. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. De politie heeft een video naar buiten gebracht waarop een diefstal is te zien. Die diefstal die vond plaats op 30 januari in Montagna. En de politie heeft die video uitgebracht om mensen te vragen voor tips. Ze willen erachter komen wie er op die video te zien zijn. Het gaat om een overval op 30 januari om 4 uur 's nachts op de Camina Willem J. Kratz in Montagna. 3 verdachten wisten daar een terrein binnen te dringen, een huis. Dat deden ze door een hek met een remote control eerst optillen en daarna met een remote control aan de kant te schuiven. En ze gingen er vandoor met 2 Sea-Doos die op het terrein lagen opgeslagen. Ze konden uiteindelijk met 1 weggaan, maar de politie wil weten wie die mannen zijn. En vragen mensen die tips hebben te bellen met 917 of de anonieme lijn 108. Tegelijkertijd laat de politie weten dat mensen die een dergelijk hek hebben, zoals op de video is te zien, dat beter beschermen, zodat het minder makkelijk is voor mensen om zomaar het terrein op te komen. Dan gaan we nu over naar Giselle McWilliam, want de fractie van de MAN heeft een brief gestuurd aan minister Roetmilda Larmonie-Cecilia over een zeer vervelend, ernstig onderwerp. In het afgelopen jaar zijn er al 4 mensen op Curaçao omgekomen na een brand in hun eigen huis. 3 daarvan in deze maand alleen al. Het gaat allemaal om gehandicapten of mensen die vanwege hun leeftijd slechter been zijn. Maar in ieder geval mensen die niet zelfstandig het huis uit konden komen en daardoor verbrandden toen er brand ontstond in het huis. De fractie van de MAN wil aan de minister vragen hier iets aan te doen, beleid te maken, te komen met aandacht voor dit probleem om te voorkomen dat er nog meer mensen slachtoffer worden. En Giselle McWilliam legt uit wat de fractie wil. Daarvoor hebben we dan een brief aan de minister van SW aangestuurd met verschillende vragen van is er een protocol? Is er een plan voor preventie? Als er zo is, alsjeblieft met het parlement te delen. Maar vooral, als er niet is, wat gaan we doen? Het ministerie van SOW is verantwoordelijk voor het sociaal gebeuren. Dat betekent dat een of andere manier per wijk, waar wij weten waar mensen wonen, het moet geïdentificeerd worden waar deze mensen wonen, die alleen wonen, gehandicapt zijn, of fysiek niet mobiel zijn door een of ander mankement, dat ze hulp kunnen krijgen in het moment van een calamiteit. Natuurlijk, het sociale controle zou heel mooi zijn als het in place is, maar we weten, Curaçao is ook verhard. Net als Nederland, jammer genoeg, ieder voor zich. Maar dat neemt niet weg dat wij aan pogingen gaan doen om dat toch terug te brengen. Speciaal waar er wijken waar deze mensen inwonen, waar we de buren kunnen aanspreken van hey, als er wat is, ben je in staat om deze mensen te helpen. Een beetje sociale controle, om toch zo een beetje, een vorm om hun te bouwen, om hun te zorgen dat ze beschermd worden tegen een of andere calamiteit. En dat kan gebeuren sowieso door middel van de sociale controle. Maar we kunnen ook denken bijvoorbeeld dat deze mensen bijvoorbeeld zo een panic-button krijgen. Dan gaan we over naar de duikscholen op Curaçao. Die maken zich ernstig zorgen over de koralen. Niet alleen vanwege de klimaatverandering en koraalziektes,
Maar ook vanwege het nog steeds dumpen van rioolwater en afvalwater in zee, dat een slechte uitkomst heeft voor het koraal. Het is slecht voor het koraal, het beschadigt het koraal en als het zo doorgaat hebben we over 20 jaar helemaal niks meer om naar te duiken, of in ieder geval tijdens het duiken naar te kijken. U mag het niet aanraken, u weet het. Caribisch Netwerk heeft hierover een reportage gemaakt, Kim Hendriksen, en daar gaan we nu naar kijken. De duikindustrie is een van de economische pilaren op Curaçao en draagt jaarlijks voor miljoenen bij aan de lokale economie. Ik weet het van 2018. In 2018 hebben we een onafhankelijk onderzoek laten doen met de duikscholen die toen de tijd bij de Charta aangesloten zaten. En dat betekent dat wij een bijdrage hebben van ongeveer zo'n $50 miljoen aan het bruto nationaal product. Nou, dat is niet mis. Daar komt dan nog bij, alles wat gelieerd is aan ons maakt ook gebruik van hotels, van andere tours, van restaurants. Dus die $50 miljoen, dat is direct aan de duikscholen gerelateerd. En ga je dat nou nog eens een keertje door en verder rekenen, dan kom je op een groter bedrag uit. Dan zal er wel goed voor het RIF gezorgd worden, zou je denken. Maar niets is minder waar. Ik denk dat je nu op een punt aangekomen bent, dat is als we nu niet ingrijpen, dan hebben we over 15 of 20 jaar geen RIF meer. En ja, dat is een point of no return. De kwaliteit van het koraalrif rondom Curaçao gaat hard achteruit. Zo snel dat een groep duikscholen zich verenigd heeft en gezamenlijk een brandbrief heeft gestuurd aan de Curaçaose overheid. Nou, wat gebeurt als we nu niet ingrijpen? Ik denk als we nu niet ingrijpen, dan zijn we echt te laat. We zijn al dik 25 jaar bezig, als het niet langer is, om de duikschool op één lijn te krijgen. We zijn bezig om de mensen bewust te maken van wat er allemaal moet gebeuren. We zijn bezig om aan rifherstel te doen. Er zijn duikscholen die hier hun eigen koraaltjes kweken en nieuwe stukken rif aanmaken. En het enige wat we zien is dat het minder wordt. Dus als je het aan mij vraagt, over 20 jaar, ik ben met pensioen. En ik denk dat de rest van de duikwereld dan ook met pensioen is. En dan gaan we over naar Colombia, want de vondst van 4 kinderen die 40 dagen in de jungle hebben overleefd is wereldnieuws. Vlak voor het weekend werd officieel bekendgemaakt dat er 4 kinderen waren gevonden. We hadden eerder al aandacht in Access Journaal over het verdwijnen van de kinderen. Die zaten in een vliegtuigje dat op 1 mei neerstortte in het oerwoud van Colombia. Er wordt meer en meer bekend over de situatie waarin de kinderen zich hebben kunnen overleven. Het was geen makkelijke 40 dagen en nu bekend is geworden dat de kinderen vooral hebben kunnen overleven door het cassavenmeel dat in het vliegtuig werd meegevlogen en dat natuurlijk ook neerstortte. Daar hebben ze lang van gegeten, ook hebben ze veel fruit gegeten. En nadat het cassavenmeel op was, zijn ze in de jungle getrokken om vooral fruit te eten. De kinderen behoren tot de Witoto-stam en ze hebben overlevingsvaardigheden geleerd van hun oma. Zonder die kennis hadden ze waarschijnlijk niet kunnen overleven in de gevaarlijke jungle. Het gaat om kinderen van 13, 9, 4 en 1 jaar oud. En die zijn naar een militair ziekenhuis in Bogota gebracht. Daar zullen ze nog zeker 2 weken verblijven. Volgens de artsen gaat het goed met de kinderen en zijn ze buiten levensgevaar. Ze moeten nog wel opknappen en aansterken. Ze waren alle 4 onder voet, uitgedroogd en uitgeput. Ze kunnen nog niet eten, dus ze krijgen infuus en ze hebben veel insectenbeten. De vader van de kinderen, die u ook op de video ziet, vertelde zondag tegen Colombiaanse media dat zijn 13-jarige dochter had gezegd dat de moeder die in het vliegtuig zat niet onmiddellijk bij de crash is overleden. Ze was nog 4 dagen in leven en zei toen tegen de kinderen om er alles aan te doen om te overleven in de jungle. Dat is uiteindelijk gelukt. Nou, een treurig verhaal. Wellicht dat het ooit nog verfilmd wordt, zou je nu al denken. Dit was het belangrijkste nieuws. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze Access Journaal. Ik ben blij dat u heeft gekeken. Morgen zijn we er weer met het belangrijkste nieuws uit Curaçao en de omringende eilanden. En ik hoop dat u dan weer kijkt. In ieder geval het allerbeste tot vandaag. Tot morgen. Tot ziens. Dag.